We are live. Welcome to a new episode of the Social Media Live Show. It's the third episode, it's the final episode because tomorrow is the social media conference. Gail, are you excited? I'm excited. Yay! Are you I excited? am absolutely excited. This is my first time behind the screens, my first big conference, and I'm Mhm. absolutely excited. Are I you? know. I'm stoked. I'm excited. Of course, there is this a small part of me that wishes it was a physical conference because Of course. meeting everyone face to face, having a cup of coffee, and all that kind of fun stuff is always better than behind the screen. But it's no secret that the platform we're using makes it possible to have a physical conference experience. And of course, we'll be showing you this platform at the end of the show. So be sure to stick around. Gail, what will we be doing in tonight's episode? Could you Well, tell we us are more going about to that? talk about the speakers, their session. We're going to dive in and have them talk about what they are going to teach or what they're going to talk about during their session and how it can help you with your business, your small business or corporate business. And we are going to also talk a bit about video cinematography, I think, because Jill Mhm. Cassie is in the house, you guys. So Yeah, Jill Katz is in the house. Yeah, we actually have three speakers as guests today. Two of them have spoken at the conference before, and one of them is a new speaker. So we're very excited to have a conversation with those speakers and have them tell you a bit about their session. But before we get into that, this episode would not be possible without the help of our sponsors, and to be more specific, without the help of our main sponsors. And one of our main sponsors for this year's conference is Fernandez Bacare. And without Fernandez Bacare, none of this would have been possible. So thank you, Fernandez, for thank supporting you, us Fernandez. for another year. They've been our day one. They've been here since the beginning, and we're just grateful to have them be a part of this journey. Watch this short video that actually shows us the greatness of being part of the Fernandez Bacare family. Yes. Yes, being part of the Fernandez Bacare family means We're already Christmas in the gets to be Christmas spirit. extra special because Fernandez Cashboat, people. It's not Christmas without Fernandez Cashboat. So you can look for those in the stores because if I'm not mistaken, I did see a few today in the neighborhood. So they've already started stocking the stores, which means Christmas is right around the corner. Today's first speaker the first speaker that we'll be introducing is none other than Sheetal Sujan. She is the co-founder of Libra Consulting, and she actually spoke at the conference last year. Gail, I don't know if you got a chance to look at her session, but she spoke about emotional intelligence. And this year, she'll be doing a different session about a different topic, but she's actually going to be a keynote speaker. And I'm kind of excited to hear what her take is on that and how excited she is to be a keynote speaker at this year's conference. Let's bring in Sheetal. Let's bring her in. Hi, Shito. Hello. Hi, Hi, ladies. Sheetal. How are you doing? I'm great. How are you? We're doing great. A little bit. We still have a few loose ends to tie tonight to make sure we're 100% ready to go for tomorrow. But we're doing okay. Gail, you're doing okay, right? You've got this. I'm doing my best. Yes, she's. I was just telling Gail about how this isn't your first time speaking at the Mhm. conference. Last year, you spoke about emotional intelligence, and to let you in on a little secret, Chito, your session was very popular last year. People really enjoyed it, so we definitely had to bring you back. And you are actually doing a keynote session this year, and we're wondering how do you feel about that? I think it's great. I'm always happy to speak about something, and being a keynote this year, well, it's an honor. So I'm really looking forward to it. Awesome. Now, for the people who aren't quite familiar with you yet, Shito, what would you tell them about yourself? So I have many roles. I am a wife, I'm a mother of two, I have a 5-year-old and a 3-year-old.
I am a trainer by profession, and please don't think about exercising. I love to exercise, but I create training programs for corporate clients, for public sector and the private sector. So in team building, I do lots of team buildings. We do trainings in communication and customer service, in productivity and emotional intelligence. One of the topics which I spoke about last year, I love to paint, I love to bake, I love to spend time with my family and my kids, and that's pretty much what my entire day is like. And I'm very excited to be in this year's session as well as I was last year. So it's Awesome. exciting. Thank you. Thank you for sharing that, Shito. I remember that last year during your session, you talked about how COVID impacted your business because you had to go from giving physical training to online training. But now we're into the second year with COVID. Did anything else change? Are you still doing mostly virtual training, or is it a combination? Are you doing hybrid sessions? How did things change this year? So what changed was, well, actually a lot of things. Indeed, post COVID, quickly had to change the way we worked. So we went from, the face to face to virtual, Yeah, and it was really getting used to being virtual as well as getting our clients on board. But the nice thing is that we transitioned very smoothly. Our clients went along because they already know how we've served them in the past. They were like, listen, yeah, even if you're doing this virtual, we're on board. So indeed, for the past almost, well, you can say 18 months, we've been doing all of our sessions online. Very recently, though, and when I say recently, as of August, as more people have gotten vaccinated, we've been doing face to face sessions, especially those who have vaccinated, yeah. and still keeping COVID protocols in mind and stuff like that. We've done a team building, we'll be doing another one, but these are smaller groups. I'm talking about 20 to 30 people max. We still haven't done larger groups like we used to do before. We used to do like 200 to 300 people in a room. Oh, We're not that's a there lot. yet. And I miss the team buildings because those are the most fun events we have at Libra. But still, it's always fun to be part of such sessions and doing the conferences. And what changed was being more visible online, like doing podcasts and being guest speakers in other events and going international. That's Yeah. something that was huge for us in the past year. So I was very, very excited about that. And I started two more businesses. So COVID Oh, only did great things. no, that's great. That's definitely great news, Shito. You guys went international. Could you tell us a bit more about that? When I say we went international, is that we've gotten a lot more guests. I mean, a lot more clients international. So I've created online courses as well, where I've had more international participation. So Mhm. these are individuals who can basically just purchase the course. It doesn't matter where you are in the world, because I have these pre-recorded courses now, free and paid courses, and they're on our websites. So anyone can purchase it at any time. And I was also invited to several podcasts, and these were outside of Suriname. And I Oh, think in the last year alone, I did about 10 podcasts. I was guest well, in several podcasts talking about emotional intelligence and mhm. productivity. And I was invited to a leadership conference, actually, two conferences internationally. And I spoke there as well, and I shared a lot of knowledge and information. So it's been pretty great. The exposure has been amazing. And, those things, they just keep coming in. So Yeah. I've definitely spent a lot of time behind the computer, but I've also gotten in touch with a lot of people over the year. And I think pre COVID, we never did any of that. And post COVID has pushed us to do more of that and reach out to more people around the world. So it's been pretty great. Because one of the companies I started is it's in Miami. So we started Libra Oh, Learning, which is an international company. It's outside of Suriname. So we have Libra Training, Coaching, and Consulting. We have Libra Learning, which is our online platform. yeah. And I started a third business as well. So it no complaints. So things are going well. No, that's Yes. great to hear that. But you talked about how you spoke at two conferences, and now it's time to speak at another conference, the Yes. social media conference. Mhm. And you'll be talking about productivity and Yep. how you can help people increase their productivity. What can people expect from this session, Shito?
So I've been talking about productivity for the last 3 years now. And what I would have to say why I started getting into productivity was because of my children. Now, pre-kids, life was very different. The way you live your life is very different. And now that I think about it, I think I had a lot more time on my hands then. But now, with kids, and you know what, they've been a blessing in my life. You have to change the way you work. You probably don't get as much sleep as you used to. Your entire lifestyle changes, and you have to do things differently. And I learned a lot of things in the last 4 to 5 years. I mean, my son is 5 now, so let's say 5 years of how to still do everything I used to do pre-children, while I'm trying to manage 3 businesses, while I'm managing my kids, managing my home, being an entrepreneur, being, a leader, to do so much within the 24 hours. So you pick up tools. I started to get into productivity, and I realized other people need to know this, or at least I don't know if everyone knows about this, or are they using this stuff, or are they making use of these tools that we have at our fingertips. And believe you me, the stuff that I'm going to be talking about, it's not something new. It's just that what I realized over time, that people underestimate the value of certain tools. And that's what I want to emphasize in this session. So I'm very excited to share this, because what I will be sharing is my must-have applications, what I use on a day-to-day basis as an entrepreneur, as a business owner, as a mother, as a wife, as a trainer, what I know I can't do without. And these are the things that I use day to day, that I think someone can look at this and say, oh, I have this, but I don't think I've used it to this extent. And I need to start paying attention to this now. So that's what I want to share. And I'm going to be sharing some bonus tips as well. So I'm all excited about sharing this productivity stuff, because I want nothing more than, for people to feel that they are truly living their best lives and truly doing what they want and enjoying their days day to day with the number of hours they have. I mean, you have this one life, so make the most of it. And I'll be sharing some cool stuff. I don't want to give it all away. That's why you have to come to the social media conference. Well, you've already convinced me to come and have peep at your session, Sheetal, because I know how crazy things can get when you're trying to, actually the past couple of months, trying to balance the conference with other regular tasks. So I think it's not only going to be important for your personal life goals, but also when you're at work, because balancing your work life with your personal life and your hobbies and your friends, it can get pretty crazy if you don't have it all structured out. So I'm actually pretty excited, Sheetal, to hear all of the stuff that you're going to be sharing and to see how I will be able to personally apply it. And Gail, I've been going on and on, but I didn't even ask you if you have any questions for Sheetal. So do you have any questions for Sheetal, Gail? Fun fact, Miss Sujan, as I like to call her, used to be my teacher back in, it's not college, it's vocation school, I think. It is a college, at FHR. Is that a college? Yes, it is. Yeah, it's college. Okay, well, at college then. And I remember the first year, that was when everything was new to me, but her stuff used to get me so excited to just absorb more knowledge. And it's always been about getting the most of what you're already doing and then maximizing it and using the tools you have and then maximizing that. So every time I hear her speak, I learn something new. So yeah. Oh, she gets it. She knows my style. I know her stuff. So I will definitely be attending Miss Sujan or Sheetal. I get confused here. I'm sorry. At Sheetal's session. So I hope you will too. I think so, because to share a little secret, Sheetal, I have a friend of mine that took your classes at FHR, and she would never shut up about how much she enjoyed your classes. She'd be like, what? You don't have Miss Sujan as your teacher? Girl, you're missing out. So I'm pretty sure that it's safe to say, once you attend a session that's done by
Miss Sujan or Sheetal, there's no going back. And I personally experienced it last year when she did her session on emotional intelligence. That's when we realized we had to bring Sheetal back and we had to give her an opening spot at the conference. So we're definitely excited, Sheetal, to hear you share some more knowledge this year. And for the people who are watching, what would you say the key takeaways are going to be of your session? So the key takeaways would be, so I'll be sharing online tools. I mean, this is a social media conference. So the key things is that I'll be sharing some online productivity tools that we're not maximizing enough, that we should really be looking into and use. And I have 9 things that I'm going to be sharing. I like the number 9. So I have 9 things that I'm going to be sharing that if you aren't using this, then you probably can't get much done in your day. So, and there will be things like, yeah, I knew about this, and that will happen. People say, well, I do know this, but I guess I haven't given it much thought, So I will be warning people about that. So my top 9, that this is something, if you aren't using this, you're probably driving yourself crazy, and having so many roles and wearing so many hats, I can't be doing what I'm doing if it weren't for these tools. There are many tools, and that's just the thing, right? We get so overwhelmed with what's out there, what's online. Everyone's trying to sell a tool that they think is the best tool and what works. What I'm going to be sharing is like key things that look into this, use this, start working on this, and then start changing things up. And I'm only sharing things that I know works, or at least what I've tried. And this is not tried. This is like my everyday life. Yeah. That these are the things that are there for me when I need it. And I will be sharing things what I use as a business owner. I'll be sharing what I use as a mom. I'll be sharing what I use as, all my different roles that I have every single day needs a different application for me to stay sane and function. And that's what I'll be sharing. And I think a lot of people underestimate the value of these applications and the value of how, or at least the ways by which they can increase the number of hours in a day versus complaining that there's not enough hours to get things done. I'm a very positive person, so I always have a positive spin on everything. And well, you'll get Librafied or Sheetalified after this. Sheetalified, I like that. So I have a quick question before we close this part off, Sheetal. You talked about how you'll be sharing multiple tools or 9 tools that you use daily. Will it be a combination of free tools and paid tools, or will it be paid tools? What's the Most of them are free. Most of them are free. News. Yes. And that's the thing. That's why I say people underestimate the value of certain tools. The majority of what I'm going to be sharing, they're actually going to be free. They're not things that you have to pay for. I mean, if you want to pay for it, you're going to go to that next step. And a lot of people do that after they, kind of work on the base. But this is the baseline that even if you just do this, it's enough. You can go beyond that if you want to. But if you just do this, you're good to go. So it's really getting people to that starting point and push them and start using this and start using that and then start seeing how things change up. So I'm really excited about it. As you can tell, when I have something to share, I'll find a way to get you, I mean, Gail's been already Sheetalified. So but yeah, I love to talk about productivity because it's helped me so much. And I would love to reach as many people as I can. And I'm so excited that at the social media conference, I get to share this and more. So whoever's out there, I'm going to see you there. That's all I have to say. Thank you, Sheetal. What do you have to say to the people who are still wondering if they should get a quick last-minute ticket so they can attend your session? Do you have anything to say to those people before we close off this part? What I would have to say is that if you don't show up, you're going to miss out on a lot. Last year was so much fun.
I mean, I had a lot of fun. It was a 5-day session, and everyone was going back to back and even tearing up and crying on the last day that it had ended, even though we had spent the week together. And I remember that. And just the interaction between everyone and the learning opportunities and so much information, so much knowledge from so many people. You don't want to miss out on that. I mean, try to look up that much information. Trying to find that out by yourself is going to take time. Learn from the experts that are showing up at this conference. It's the shortest way to get all the knowledge you need to become an expert online. Believe you me, I was not an expert when it comes to social media, but I learned so much last year. I know for sure you're going to learn a lot this year. This is why this year I wanted to share those tools as well. So if you're not coming, you're definitely going to miss out. Thank you so much, Sheetal. Gail's been Sheetalified. I've been Sheetalified. Hopefully our viewers have also been Sheetalified. And will become Sheetalified as well. Yes. So we're definitely looking forward to your session, Sheetal. Thank you for being our guest tonight. And I guess we'll see you next week again during your session. In 2 days. In 2 days. Thank you, All right, Sheetal. thank you. Have a good night. Bye. Good night. So that was Sheetal Sujan, and she will be talking on how you can increase your productivity with a lot of free online tools that you can use. I'm totally stoked and excited for her session. Need to mark that in my calendar. But the time is flying by, so we need to move on to our next speaker. But before we do, Gail, there is another sponsor that made this episode possible and that made the conference possible, and that is none other than Datasure. Thank you, Datasure, for making SMCS 21 happen. Need to get from your location to the cloud, but you're experiencing some speed bumps along the road? Then it's time to reroute. At Datasure, we offer data center, cloud, and IT-related consultancy services. But that's not all. With our new partners, you'll benefit from discounts, personal, professional, customized ICT support, and innovative ready-made solutions. This way, we take care of your IT, while you take care of business. Isn't that great? Now all that's left for you to do is contact us so we can get you to your desired IT destination. Datasure, your trusted ICT partner, building the bridge between you and the cloud. Yes, Datasure is indeed our trusted ICT partner. The next speaker that we're going to bring in is someone who's actually in the Netherlands at the moment. So that means he stayed up just so he could be a guest at our show. And we are so happy that he decided to stay up for us, people. It's none other than Raul Neijhorst, who will be a part of the social media conference Suriname for the first time. We're actually going to be switching this part to Dutch. So to our English viewers, our apologies. We will be switching back to English. We're going to be doing back and forth, but this part of the social media live show will be in Dutch from now on. Welcome, Raul Neijhorst. Yo, what's up? Het gaat met jou. Ik heb de mensen net verteld dat je in Nederland bent en dat je dus speciaal voor ons wakker bent gebleven. Zo laat, jongen. Maar geeft helemaal, ik heb er helemaal zin in, dus komt helemaal goed. Ja, Gail vroeg hoe laat het nu daar is. Hoe laat is het aan jouw kant, Raul? Erg hebben we het voor je gemaakt, Raul. 2:45. En over 6 uurtjes moet ik weer opstaan en de kinderen klaarmaken. Dus komt goed. We zijn die hoor. Ik heb van Sheetal dingen gehoord, dus ik ga bij haar presentatie ga ik checken van hoe ik het toch allemaal productiever kan maken. Ja, haar sessie moet je zeker volgen. Ja, hij is ook al Sheetal-fied, hè? Ja, precies. The power of Sheetal is real. Ja. Nee, maar Raul, dit is de eerste keer dat je als spreker gaat deelnemen aan de conference. En toen Jean-Luc me een voice note stuurde van, hey Rut, goed nieuws. Raul heeft toegestemd om deel te nemen aan de conference. Dus ik like, yes, we've got him. Dus we zijn zeker trots op dat je erbij kan zijn dit jaar, Raul. Maar voor de mensen die nog niet weten wie je bent, zou je een beetje over jezelf kunnen vertellen?
Jazeker. Nou, ik ben Raul Neijhorst, geboren en getogen in Suriname, dus eigenlijk een echte Surinamang. De eerste 18 jaar ben ik in Suriname op school gegaan. Ik heb ook een jaartje nog ADEC en IOL gedaan, dus ik ben echt een Surinamang. Uiteindelijk naar Nederland te gaan studeren en daar in aanraking gekomen met de fotografie. En sinds 2003 ben ik fotograaf en fotografeer ik in Nederland, maar ook in Suriname. Ik ben gemiddeld voor COVID, ik wil zeggen 4-5 keer per jaar in Suriname, waar ik dus opdrachten doe. En vorige week was ik nog in Suriname, maar nu ben ik weer in Nederland. Oh, dat is goed om te horen. Heb ik dan meteen een vraag, basis op wat je zo net hebt verteld. Of laat me teruggaan naar mijn allereerste vraag. Hoe is de interesse ontstaan voor fotografie? Ja, dat is een hele goeie. Kijk, eigenlijk, als je me had gevraagd toen ik nog in Suriname woonde van, hey Raul, je gaat later fotograaf worden. Dan ga je zeggen, boy, normaal Ilau, no. Ik had echt helemaal niks met fotografie. Maar ik hield altijd van gadgets. Weet je, dus coole electronics, toen was er nog geen smartwatch, maar laten we zeggen vertaalcomputers en eigenlijk alle coole electronics. En zo kocht ik ooit mijn eerste digitale camera, gewoon just for fun. En daar ging ik foto's mee maken en van wat vrienden, vriendinnen en zo. En een van die meiden die zei van, hey Raul, je moet er meer mee gaan doen, man, want het ziet er goed uit. En zo is dus toen eigenlijk het balletje gaan rollen. Ik ben naar de bibliotheek gegaan, ik ben boeken gaan lezen, ik ben gaan googlen. In mijn tijd was er nog niet echt YouTube, dus je had alleen op YouTube bestond wel, maar je had alleen maar gekke filmpjes. Dus niet echt tutorials wat je dus nu hebt. Dus ik moest echt alles, weet je, zelf gaan zoeken en zo. En zo is het eigenlijk gaan rollen. En sindsdien ben ik eigenlijk gewoon... Het is eigenlijk wel een samenloop van omstandigheden. Dus een combinatie van die vriendin die toen zei dat ik meer mee moest gaan doen. Ik woonde ik was net verhuisd naar een studentenkamer in Delft. Dus ik had een lege kamer om foto's te maken. En ik werkte ook bij een callcenter. Bij een callcenter werken natuurlijk heel veel dames. En die willen allemaal wel een keertje op de foto. Want het is niet per se dat ik een voorkeur heb voor dames, maar hoe je draait of keer, dames gaan toch eerder op de foto dan de man. Een man zal niet zo snel zeggen van, hey boy, laten we een mooie shoot gaan doen. Dus het is toch meer een vrouwending. Dus daardoor had ik het geluk, weet je, dus door die callcenter, dus ik kon heel snel aan mensen komen die dus foto's wilden maken. En en die lege kamer en dus die vriendin die zei dat ik foto's moest gaan maken. Oké, dus zij heeft zeker een belangrijke rol gespeeld. Dat Raul Neijhorst nu fotograaf is. Maar je bent dus gewoon fulltime fotograaf. Ja, ik ben fulltime. Ik doe het elke dag, hele dag. Ik doe, je zou zeggen, bijna kunnen zeggen 24 uur per dag. Maar ik ben wel echt heel veel met de business. Dus het is niet altijd misschien continu aan het fotograferen. Maar je hebt komt er natuurlijk veel meer bij kijken. Weet je, dus mails beantwoorden, berichten beantwoorden en dergelijke. Maar ik ben wel echt fulltime fotograaf. Dan heb ik meteen een vraag voor jongeren die kijken. En vaak genoeg in Suriname is het nog een taboe dat mensen denken van, ja, fotograaf, maar ook een hoe ga je van fotografie leven en dat soort dingen. Wat heb je te zeggen aan die mensen, of wat heb je te zeggen aan die ene jongen die eigenlijk geïnteresseerd is in fotografie, maar niet weet hoe hij daarvan zijn carrière kan maken? Oké, sowieso iedereen die daar eigenlijk wil starten, sowieso heel veel oefenen. Blijven schieten. Kritisch zijn. Kritisch naar je eigen werk, maar ook kritisch naar andermans werk. Dus als je bijvoorbeeld fotograaf hebt en je zegt van, hey, die vind ik tof. Kijk er ook kritisch naar. Niet altijd zeggen, hij weet het zal wel goed zijn. Nee, kijk altijd van, hey, hoe kan ik het anders doen? Maar goed, om er je business van te maken is het eigenlijk belangrijk dat je... kijk, wat je vaak merkt in Suriname is dat men soms... niet zo goed weet hoe men hun prijzen neer moet zetten. En daarmee bedoel ik dus dat ze denken van, ik zet dit bedrag om snel even money te maken. Maar je moet je ook realiseren dat je dus ook, je moet niet alleen kunnen eten, maar je moet ook kunnen investeren in apparatuur. Dus je moet ook kunnen groeien met apparatuur. Dus belangrijk is, weet je, denk ook daaraan als je prijzen maakt. En denk ook aan, werk gewoon aan je klantrelaties. Weet je, kijk, voor mij is het belangrijk altijd geweest een goede klantrelaties. Als ik kijk ook naar... ik denk dat het grootste deel van mijn klanten komt eigenlijk gewoon via, weet je, dus mond-tot-mond reclame. En dat is denk ik ook de beste reclame, weet je. Dus, maar ik weet wel dat toen wanneer ben ik begonnen in Suriname? Ik denk 2007 of zo, of 2006. Toen heb ik echt heel Suriname, ik dacht niemand deed dat, heb ik echt allemaal flyers gedrukt, flyers laten maken en ik heb echt overal lopen zwemmen. Dus je moet eigenlijk altijd proberen op te vallen. Gewoon think different, be different, weet je, en ga gewoon je eigen weg. Dus laat je inspireren door anderen, maar... doe ook zeker je eigen ding. Ja,
zeker handige tips. Dankjewel daarvoor, Raul. En tijdens je sessie op de conference ga je het hebben over de kracht van social media, de power of social media en dus de rol die social media allemaal heeft gehad in jouw carrière als fotograaf. En ja, wat kan men eigenlijk verwachten van jouw sessie, Raul? Ja, dus ik wil altijd wel bij zeggen, ik ben geen social media specialist, maar ik heb heel veel te danken aan social media. Ik zit er al heel lang op. Ik ben ooit begonnen met Party Peeps. Ik weet niet of mensen Party Peeps kennen, maar dat is echt, misschien zijn jullie nog te jong, maar je hebt PP2G, daarna had je nog MySpace en ja, MySpace ken ik wel. Hey, zie je, ja. En daarna kreeg je Hives en later dus Facebook en Instagram en Snapchat, TikTok en wat je allemaal nu hebt. Maar goed, wat ik eigenlijk wil laten zien is hoe social media voor mij heeft gewerkt. Hoe het heeft me kunnen laten groeien. En waarom ik ook net even zei van ik ben geen specialist, omdat ik eigenlijk altijd, ik doe echt mijn eigen ding. Weet je, ik probeer, kijk, veel werken met regels, weet je, mooie feed. Je moet dus een verhaal hebben, storytelling en dat soort dingen. Ik doe gewoon eigenlijk wat ik wil. En daarin wil ik je meenemen. Weet je? Dus ik wil ook niet zo zeggen van hey, dit zijn de regels die je moet volgen. Maar ik wil je wel laten zien van wat heeft voor mij gewerkt en wat ook misschien voor jou kan werken. Weet je, wat je kan meenemen in je eigen verhaal. Dus ik wil echt laten zien hoe social media voor mij werkt. De kracht van social media. Weet je, want ik heb het op verschillende manieren ingezet in mijn business voor mezelf, weet je, als fotograaf. Maar ik heb ook 2 boeken uitgebracht en die heb ik door middel van crowdfunding heb ik het deels gefinancierd. En ik wil dus ook een stukje crowdfunding meenemen hoe dat kan werken via social media. Oké, dat klinkt ik denk dat het een heel interessante sessie zal zijn, Raul. Je gaf aan dat je ook een boek hebt uitgebracht. En als ik het goed heb gelezen, heb je een tweede editie gedaan in 2017. Zou je ons een beetje meer kunnen vertellen over hoe je erop kwam om ook een boek te laten creëren met je foto's en waarom ook een part 2? Het boek wat ik heb gemaakt is Suriname bekend. En dat is een boek met 75 onthullende portretten en verhalen van bekende Surinamers. Of ik moet eigenlijk zeggen een boek met 75 Surinamers, dus en portretten en verhalen daarvan. En die heb ik dus allemaal gefotografeerd en geïnterviewd. En wat eigenlijk het idee van het boek was, ik vond dat er heel veel Surinamers en mensen van Surinaamse afkomst heel goed bezig waren, maar dat ons volk het eigenlijk allemaal niet even goed weet. En een mooi voorbeeld dat ik altijd vind om aan te halen is Umberto Tan. Ik weet niet of jullie twee, kennen jullie Umberto toevallig? Nee. Nee, Ja? hè? Jullie kennen. Nee, en voor iemand in Nederland is dat echt heel vreemd, want in Nederland, het is eigenlijk misschien wel de bekendste Surinamer in Nederland. Om nog heel toevallig, ik zag vandaag voorbij komen, dat heeft hij, hoe heet hij? Onlangs Barack Obama geïnterviewd. Weet je, moet je voorstellen, hè? Het is gewoon een Suriname. Iedereen in die in Nederland op straat zou vragen, hey, ken je Umberto? Tuurlijk, weet je, ik zie hem elke dag op tv. Hij heeft een eigen talkshow. Of een late night show had hij eerst en nu heeft hij een eigen talkshow. Terwijl je eigenlijk de mensen in Suriname niet kennen. Dat is eigenlijk voor Nederlanders heel vreemd, maar ook andersom. Je hebt eigenlijk mensen in Suriname die heel goed bezig zijn en dan weten de mensen in Nederland het bijvoorbeeld niet. Maar je hebt ook bijvoorbeeld verborgen paren. Zo heb je bijvoorbeeld George Tuinvoort, hij is een music producer en die heeft muziek gemaakt voor Michael Jackson, Whitney Houston, Gwen Stefani, weet je, gewoon een Surinamer. En je hebt ook Monique Manne, die heeft gespeeld in Coming to America van Eddie Murphy en in Fresh Prince of Bel-Air. Weet je, dus je hebt eigenlijk Surinamers die wereldwijd eigenlijk, of internationaal heel goed bezig zijn. En ik vond het belangrijk voor onze Surinamers en ook voor onze jeugd in het bijzonder, weet je, om een stukje inspiratie na te laten van wie zijn eigenlijk onze toffe Surinamers. En dat heb ik dus samengebracht in een boek met 75 van die mensen. Maar mijn lijst was eigenlijk een stuk langer. Ik had zeker 200 namen. En daar heb ik dus besloten om een tweede deel uit te brengen in 2017. Dus weer een boek. En eigenlijk zou er dus nog sterker nog een derde, vierde, zou er nog door kunnen gaan. Want er zijn echt wel heel veel Surinamers die heel goed bezig zijn. Maar ik wilde even ook de nieuw talent de kans geven om op te staan. Weet je, dat ik niet steeds blijf vissen in die originele lijst die ik had. Maar dat ik dus ook echt nieuw talent de kans wil geven. Ja, nee, dat is een leuk verhaal. Al die namen die je hebt genoemd, ken ik niet. Dus, maar allemaal Surinamers. Dus ik moet zeker dat boek gaan zoeken. Waar kan ik het vinden als ik het zou willen hebben, Raul?
Is het Nou, nog als het ergens goed on is, shelf? gaat de social media conference komen er volgens mij, maar dat moeten we even checken hoe dat weer zat. Dus laat me niet zomaar dingen erin bonken. Maar Oh, wacht, ja. Ja, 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 ja. er Nu pas zijn komt daar. het terug. Nu Ja, pas komt het terug. maar anders kan je het vast en zeker bij de goed gesorteerde boekhandels in Suriname. Dus ik weet niet of je die namen mag noemen, maar laten we zeggen bij die boekhandels in Suriname kan je het een en ander vinden. Ja, zoals Raoul het net aangaf. Als je je ticket al hebt gekocht voor de conference, ga even kijken naar ons, de giveaways die we zullen hebben. Want misschien zit een van die boeken ertussen. Ja, Gail, heb jij misschien ook nog een vraag voor Raoul? Nee, geen vraag, maar ik kijk wel uit naar jouw sessie, Raoul. Je sluit de conference af, als ik me niet vergis. Ja, yes. Dus ook al misschien hebben mensen in de morgen kunnen volgen voor je werkverplichtingen, mis die van Raoul niet, want ik denk dat we heel veel kunnen leren van hoe hij is begonnen als fotograaf, gewoon niet geïnteresseerd in fotografie, maar toch een hele carrière van heeft gemaakt. En ook hoe hij het heeft gedaan. So be sure to, om dat niet te missen. Ja. En ik heb zeker nog een laatste vraag voor Raoul, voordat we dit gedeelte afsluiten. In je bio staat er geschreven dat je eigenlijk nauwelijks gebruik maakt van paid advertisement om je klanten binnen te krijgen. Je hoeft nog niet het hele verhaal te vertellen, dat ga ik bewaren voor de conference. Maar zou je alvast een kleine inleiding kunnen geven daarover? Want eigenlijk is Facebook meer het platform waar advertising ziet meer en meer een must aan het worden is. If you don't advertise, Facebook won't show people your content. But you seem to have found the loophole. Kan je ons een beetje meer daarover vertellen? Ja, zeker. Kijk, ik zie inderdaad veel mensen adverteren. Ik heb het wel eens geprobeerd om te kijken van, hoe werkt het? Dus, maar nee, ik heb eigenlijk, ik gebruik het niet. Niet alleen, niet binnen social media, maar eigenlijk gewoon mijn hele business. Ik heb de afgelopen 18 jaar dat ik dus al fotografeer, heb ik eigenlijk nooit betaalde advertenties gedaan. Dus met uitzondering van die flyer die ik misschien een keer heb gedrukt, of iets dergelijks. Maar ik heb bijvoorbeeld niet betaald voor advertenties ergens en dat soort dingen. Ik denk dat het belangrijk, tenminste wat je al zegt, ik moet het natuurlijk niet helemaal weggeven. Maar belangrijk is, kijk, social media, het woord zegt het al, hè? Dat staat voor social, being social. En je moet interactie hebben met jouw mensen. En wat je vaak bij bedrijven ziet, is dat het een, of niet eens een bedrijf, maar eigenlijk mensen die die zelf een bedrijf zijn of een bedrijf hebben, of dat ze vooral bezig zijn met hun producten verkopen, zonder ook gewoon een stukje persoonlijk te laten zien. Weet je moet sociaal zijn, je moet interactie hebben. En je moet, denk ik, belangrijk is dat je consistent bent. Dat je regelmatig wat laat horen. Want wat je wel eens hebt, is dat iemand begint heel enthousiast met bijvoorbeeld met Facebook. Hey, ik heb een nieuwe page, like het, volg het. En dan delen ze eigenlijk geen content, of niet regelmatig genoeg. En ik denk dat je dat zeker mee moet en kan nemen. Als je begint, met je Facebook, met je Instagram of whatever, post niet eens één keer enthousiast de eerste week dat je het hebt, post je elke dag wat. En daarna denk je, ik ben eigenlijk klaar, en dan doe je 3 of 4 weken of misschien maandenlang niks. En dat is denk ik iets wat ik alvast weg kan geven, dat je echt wel regelmatig wat moet doen. Ja, nee, dat is een heel goede tip. Niet alleen voor mensen die geïnteresseerd zijn in fotografie, maar gewoon als je een bedrijf hebt in general. Consistency is very important when it comes to marketing. Dus het is zeker iets wat we zouden moeten meenemen. Nou, Raoul, dan wil ik je alvast bedanken dat je gast wilde zijn op de laatste aflevering van de Social Media Live Show. We weten dat het heel laat is in Nederland, dus we gaan je niet te lang hier houden. Nogmaals, thank you dat je een gast wilde zijn. We kijken uit naar jouw sessie, hopelijk de kijkers ook. En ik wil je alvast succes wensen met de laatste voorbereidingen. En dan zien we je woensdag. Ja, dankjewel. Tot woensdag. Is goed. Bye bye, Raoul. Fijne avond. Hetzelfde. Doei. Nou, dat was heel interessant met Raoul. Vooral het gedeelte dat hij geen paid advertisement gebruikt, vond ik heel apart. Dus ik ben benieuwd wat hij meer daarover zal vertellen tijdens zijn sessie. We hebben nog een laatste spreker voor vanavond, alvorens we doorgaan naar het platform.
Maar voordat we naar de laatste spreker gaan, wil ik 2 dingen aanhalen. De eerste is, kijk je naar het programma en je denkt, hey shoot, ik heb mijn ticket voor de conference nog niet gehaald, maar ik zou toch wel willen bijwonen. Dat kan alsnog. We hebben nog de Base Pass en de Community Pass ter beschikking voor de mensen die alsnog last minute een ticket voor de conference willen aanschaffen. En we geven 15% korting op deze tickets met de code LIVE15. Dus als je de code LIVE15 gebruikt, dan krijg je een extra 15% korting op de Base Pass of de Community Pass. Dus ben je geïnteresseerd om alsnog de conference bij te kunnen wonen en de sessies van Raul en Sheetal te kunnen volgen, ga dan nu naar de website socialmedia.sr, gebruik de code LIVE15 en geniet van 15% korting en dan zien we jou morgen. De conference is natuurlijk ook mede mogelijk gemaakt door Digicel, the Bigger, Better Network. Zonder Digicel hadden we dit jaar ook geen conference. So thank you Digicel for not only sponsoring the social media live show, but also the social media conference. Yes, BIP, more than just messaging. Als je BIP nog niet hebt gedownload, be sure to head into the Play Store en download BIP. Onze laatste spreker voor vanavond is niemand anders dan Jill Cassie. Het is niet de eerste keer dat zij deelneemt aan deze conferentie. Vorig jaar was ze er niet bij. Dit jaar is ze helemaal ready om haar kennis te delen. Want Jill is de afgelopen jaar met heel veel videoprojecten en andere projecten bezig geweest. We hebben gezien hoe Jill, she just grew all throughout the conference. En we zijn super excited om er dit jaar weer erbij te hebben. Welkom Jill Cassie. Goedenavond. Jill, hoe gaat het met je? Jullie? Het lukt best wel hoor. We zijn een beetje enthousiast vanmorgen. Ja, bepaalde dingen nog in orde maken, maar we zijn ready and good to go. Ik vertelde de kijkers net hoe het niet de eerste keer is dat je gaat deelnemen aan de social media conference. Zou je misschien een beetje kunnen vertellen over je history met de conference? Ja, ik ben begonnen als eigenlijk, zal ik het content creator noemen, toen we Instagram hadden. Oh ja, inderdaad. Instagram was een expositie van Instagram foto's die je had gepost. Je mocht daar 5 uitkiezen en die werden dus geprint op canvas. En dan hadden we een soort een mini-expo daar in de banquet hall van Torarica. En daarna waren we ook in Portzeelandia. Hadden we ook daar de expo. Ja, ik mis Instagram wel. Ja, precies. En volgens mij het tweede jaar heb ik weer meegedaan. Heb ik het tweede jaar meegedaan? Ja. Volgens mij wel, ja. Maar ik kan me herinneren dat ik niet naar de expo was gekomen in Portzeelandia, omdat ik ziek was. Toen waren mijn dansers langs geweest. Klopt. Ja. Dus zo ben ik begonnen. En zo werd ik geïntroduceerd aan de social media conference. En toen werd ik in 2018 gevraagd om deel te nemen aan een panel. Dat was dus ook in Torarica. En ja, dat was dus de eerste keer dat ik als spreker was betrokken. Maar ook tegelijkertijd Instagram. Want Instagram was er 3 jaar. Dus daar hadden we ook expo. Ja. Yes. En vorig jaar was je er niet bij. Maar dit jaar ben je er weer. En we zijn blij om je weer als onderdeel van de conference te hebben. Voor de mensen die je nog niet kennen, Jill, zou je misschien een beetje over jezelf kunnen vertellen? Yes. Mijn naam is Jill Chen Poun, beter bekend als Jill Cassie. Is ook iets makkelijker om uit te spreken. Ik ben 29 jaartjes jong. Ik zeg jong, want ik vind het jong. En ik doe eigenlijk anything related. Eigenlijk ben ik een filmmaker. Maar social media is zo booming op dit moment dat ik van filmmaker ben gegaan naar wat ik het meest noem content creator. Ik maak content voor social media, voor mezelf, voor MM Prod, voor mijn team, maar ook voor bedrijven. En ja, dus met creative content bedoel ik alles van dansvideo's voor a good cause, of dansers betrekken om kleding te promoten, of gewoon TikToks maken voor een specific product. En ja, eigenlijk gewoon any manier creatief bezig zijn.
Ja, Ingel, 3 jaar geleden of 4 jaar geleden bestond MM-prod nog niet, als ik het goed heb. Klopt het? Dus eigenlijk, de story behind that, MM Prod bestond sinds 2011. Maar ik ben echt een introvert. Dus ik durfde het nooit zelf naar buiten te pushen. Ik had mijn team MM Prod en ik gebruikte hun als mijn muses. Gaan jullie op de voorgrond, gaan jullie op de voorgrond. Ik stond achter de camera. En op een gegeven moment zijn er 2 erbij gekomen. Dat is iemand die ik vanaf heel kleins af ken, Tamini. Als mensen mij volgen, weten ze precies wie Tamini is. En zij heeft gewoon besloten dat ze MM Prod gaat pushen en promoten. En she took matters into her own hands. Wanneer ze dingen begon te posten, was het ja, met MM Prod. En toen wisten mensen wat MM Prod was. Dat was 2018. Dus het is wel grappig omdat het sinds 2011 bestaat. Want ik dacht legit dat dit misschien 2 jaar geleden was gekomen. Ja, Jill, is gewoon push nodig van mensen. Ja, MM Prod is echt all over the place. Ga je op Instagram, dan zie je al die leuke dansvideo's en dergelijke. Dus je bent met goede dingen bezig, Jill. En ik ben heel benieuwd wat je allemaal gaat vertellen tijdens je panel morgen. Yes, dinsdag. Dinsdag, ja. Over de new forms of social media video. Je bent in een panel met Shalinka Lal Mohammed, die heel erg groot is op TikTok. Ze zit al 75k volgers. En samen met Shellen Arga, die ook bezig is met verschillende videoproducties. Zij was onze eerste gast bij de social media live show. En vandaag hebben we jou als onderdeel van dat panel. Wat kan je ons allemaal vertellen over wat jullie allemaal gaan bespreken in die dag? Oké, dus wij zullen het meest hebben over videocontent. Videocontent is heel erg booming op dit moment. Ook heel erg belangrijk voor jezelf als brand, maar ook gewoon voor bedrijven. Als ze meer bekendheid willen. Want videocontent wordt nu op dit moment het meest gepusht op social media. En we zien het ook elke keer wanneer Instagram veranderingen aanbrengt. Er is nu weer een verandering. Er is een playbutton gekomen. Hebben jullie die allemaal al? Kiel, heb je het al gezien? Playbutton of... Ja. Het is waar TV was, is nu video's. Ja, ik roep het een playbutton, maar jullie weten het. En nu is het eigenlijk, eerst was het reels, toen kwam video's en nu is alles wat ik voorheen heb gepost bijvoorbeeld niet meer op het juiste formaat. Want die video's tab is nu alles 1920. Ja. Het heeft echt meer te maken met het feit dat TikTok zo groot aan het worden is. Hè? En dan wil Mark natuurlijk gaan competen. En dan gaat hij kijken wat hij allemaal kan incorporeren op Facebook en Instagram. Ja. Dus daar heb je helemaal gelijk in, Jill. En zo merken we dus iedere keer weer dat videocontent het meest gevraagd is. Ik merk het ook persoonlijk bij mezelf. Als ik een foto post, krijg je nauwelijks engagement. Als je een video post, dan zie je het iets sneller gaan. Ik vind het jammer dat we in Suriname geen reels hebben, want reels worden wel het meest gepusht op dit moment. En toen ik in het buitenland was het dus wel geswitcht naar USA, waardoor ik wel de optie reels had. Ik heb 1 reel gepost en het was volgens mij binnen 3 uur boven de, ik denk 13k. En ik dacht, oké, dus daar zit de audience. Dus wij zullen het eigenlijk hebben over het consistent produceren van videocontent. De tijd dat erin gaat zitten waarschijnlijk ook. En waarom het belangrijk is voor social media. Jill, ik denk dat er ook gewoon veel mensen zijn die wel interested zijn in creëren van videocontent, maar denken ze van, maar ik heb geen high-end camera of that kind of stuff. Wat zeg je aan die mensen, Jill? Sorry. Ik ben begonnen met een flip video. Kennen jullie flip video of is het van mijn tijd? Want ik ben een beetje ouder dan jullie volgens mij. Die telefoon? Nee, het is een camera, letterlijk zo'n camera. Het lijkt een beetje op een ik weet niet, het heeft 1 oogje zo en je houdt het zo. De kwaliteit daarvan, als ik nu terugkijk, is zo slecht. Maar naarmate, je moet natuurlijk eerst wennen aan het idee. Je moet wennen aan het produceren van videocontent. Dus je kan niet, video is een dure sport. Je kan niet meteen alles aanschaffen. En dan weet je eigenlijk nog niet wat je moet doen. Dus start letterlijk met wat je hebt. Wat je ter beschikking hebt, zonder jezelf in de kosten te jagen. En naarmate je ziet van, dit is echt iets voor mij. Ik zou dus graag verder willen gaan, dan kan je langzaam beginnen te investeren. Dan koop je een andere telefoon of wat dan ook. Want bijna elke telefoon tegenwoordig is goed genoeg om videocontent te kunnen maken. Zeker voor TikTok. En afhankelijk van waarvoor je videocontent wil maken, kan je dan het besluit nemen. Ga ik investeren in een camera?
Of ga ik investeren in een duurdere lens? En zo groei je dan verder. Dat is wel goed advies. But when it comes to the creative process, hoe ziet dat voor jou eruit, Jill? Voordat die eindproductie op YouTube komt, hoe ziet het creatieve proces daarachter eruit bij jou? Bij mij, er komt een idee in me op en ik schrijf dat eigenlijk als eerst op. En daarna begin ik te denken aan mensen binnen mijn team die geschikt zijn daarvoor. Er zijn vaste bedrijven met wie ik werk. En soms kan je dan het idee krijgen voor het bedrijf van hey, willen jullie dit zo'n project uitvoeren? En dan krijg je of een ja of een nee. TikTok helpt nu dus ook heel veel. At the same time zorgt TikTok voor heel veel stress. Want content wordt instant. Het is niet meer van hey guys, volgende week of eind van de maand 28 oktober release ik 1 video op YouTube. Niemand kijkt meer daarnaar. Zo voelt het voor mij tenminste. Als je het niet op dat moment, wat je op je story hebt gepost, meteen zet op TikTok, you lose interest. Heel snel. En de creative process voor mij is dus nog steeds, ik zorg voor instant content. Ik weet niet of jullie dat een beetje hebben gevolgd, maar op Team M Prod heb ik dus nu TikToks die we vaker maken, TikTok dansjes die we doen, ook foto's. En dat zie ik dus als de instant content. En wat iets meer tijd en creativiteit vergt, zet ik dan op M Prod of op mijn eigen page. Want ja, you gotta stay busy, anders verlies je je crowd heel snel. Ja, nee, ik heb al een paar van die video's gezien op TikTok. They're really good. My compliments to you. Thank you. Jill, Gail, I keep messing up your names. Gail, ik weet als je nog wat vragen had voor Jill. Ik ga de namen in beeld brengen, so you won't. So you don't get confused. Yes, thank you. Ja, Gail, had je misschien nog een vraag voor Jill? Een vraag is, ook nog een fun fact, Jill en ik zaten ook samen op FAR. Ook dezelfde studie hebben we gedaan en toen was ze ook al bezig met video editing en ook gewoon video. Ja, ik maakte video's van onze outings en alles en onze presentaties. Ja, ik was dat vergeten. Dus wanneer ze zegt dat ze echt gewoon is begonnen met niet heel veel, want nu zie ik haar apparatuur en it was not that much als wat we toen hadden, wat was het, 5 jaar geleden, I think. We zijn 2013 begonnen. Ja. 13, 14, 15. 13, 14, 15, klopt. Dan meent ze dat echt ook. It's about the concept, it's about being creative en ook gewoon, hoe zeg je dat, gewoon met ideeën komen. Een vraag dat ik heb, liever niet. Want liever laat ik dat bij de conference, anders gaat ze te veel verklappen. Ik zou ook nog een vraag stellen in de zin van de creative process, maar ietsje dieper gaan, maar dan laat ik dat liever toch voor de conference. En mocht je mijn vraag niet hebben beantwoord, nou, dan ga ik dat gewoon bij de conference zelf vragen, want we hebben bij de conference ook een Ask the Speaker a Question, een live poll, of een Q&A, laat me dat zo zeggen. En dan ga ik dat daar doen. Oh, gelukkig weet ik dat. Oké, daar ben ik mentaal voorbereid op jullie. Okay. Oh ja, ik kan zeker verwachten dat mensen na een sessie komen stalken met vragen. Oké. Ja. Nee, dan ga ik nog even snel weer in op je sessie, voordat we dit gedeelte afsluiten, Jill. Wat zullen de key takeaways zijn van de paneldiscussie New Forms of Social Media Video? Wat ga ik leren, what will I have learned by the end of your session? Ik zal niet zeggen leren. Want ik denk dat we allemaal een beetje onze eigen weg hebben gevonden. Ik heb bijvoorbeeld International Business and Management gestudeerd, geen filmmaking. Ik heb alles, net als wat Raul eerder zei, gaandeweg leer je het. Ik bijvoorbeeld hou me niet echt aan de regels. Soms hou ik wel rekening ermee van, hey, er is een zoveel graden regel, hou rekening daarmee. Maar wat we het meest wel willen meegeven als tips, is sowieso hoe je kan omgaan met het creatief proces. Hoe je kan omgaan met het feit dat nu alles zo instant is. How to not let it get to you. En ook hoe je eigenlijk kan prioritizen en plannen. Want het gaat uiteindelijk allemaal met de planning. Volgens mij had Raul het ook aangegeven. Je kan niet iets starten en daarna post je 3-4 maanden. Inconsistent. En dan kom je plotseling weer terug.
En dan vraag je af waarom je 2 views hebt. Ik zelf heb het ook ervaren, want ik had een dip tijdens COVID. Ik had gewoon geen zin om te creëren. Maar wanneer je het zoveel jaar hebt gedaan, voel je wel een bepaalde druk dat je het moet doen. Ik had een interview gedaan met Chen en iemand had gecomment. Ik vroeg me al af waarom ze niet actief was, zoiets. En ik voelde me zo schuldig. En ik dacht, no, I don't care what you're going through. Get up en ga het doen. Dus sometimes it's about putting a mask on. In the end, als je echt ervan houdt, voel je sowieso goed. Als je het hebt gedaan, no matter what day you're having. En verder gaan we ze aangeven waarom videocontent zo belangrijk is. Voor zowel jezelf, als je behoefte hebt om jezelf als brand naar buiten te laten komen. En ook voor bedrijven. Voor het geval je creative content wilt maken voor bedrijven. Ja, oké. Nee, Jill, thank you for sharing that. We hebben, als ik het goed heb, 3 sessies die wat meer gefocust zullen zijn op video marketing. Die van jullie is één van ze. Daarnaast hebben we de sessie van Rafael Jans, waar mensen ook echt naar uitkijken. En dan hebben we de sessie over TikTok for Small Business van Kelly Goodwin. Dus we zijn helemaal excited daarover om dit gedeelte van video wat meer naar voren te brengen. Want zoals je het net hebt aangehaald, we gaan steeds meer richting video. Video is what's booming. Video is what people want to see. Maar niet gewoon zomaar een video with depth, waarachter een verhaal zit en waar mensen echt iets eruit kunnen halen. Dus we zijn super excited, Jill, om je sessie erbij te hebben dit jaar. En we wensen je alvast veel succes met de laatste voorbereidingen. En ik denk zeker dat het een heel interessante sessie wordt. Ja, before you go, we hebben een shout-out van the girl herself, Sharon Arga. Ja, Sharon, wacht op me. Ze zegt go, Jill. Oké, nee, Jill, we gaan je dan niet langer houden. Thank you so much for being our guest en veel succes. Fijne avond. Doei, fijne avond. So, Gail. Yes. Bijna 9 uur. Maar ik denk dat we de mensen die de conference gaan attenden of bijwonen, dat we alvast een voorproefje geven hoe de platform eruit ziet waar we gaan werken. Zullen we dat doen? Yes, let's do that. Want net zoals vorig jaar gaan we gebruik maken van Hubble. En even kijken, Gail, ik moet gaan scrollen, no? Zodat het... Je bent nu op de Hubble platform en dat is nu gedeeld. Oké. Yes. Kijk hoor. Yes. We gaan dit jaar weer gebruik maken van Hubble. En zoals ik al aan het begin van de show vertelde, Hubble maakt het eigenlijk mogelijk om heel interactief te zijn tijdens de conference. Het is een virtuele conference. Vaak genoeg denken mensen, oké, maar hoe ga ik dan in touch zijn met de andere mensen die deelnemen aan de conference? How am I gonna interact with the others? How am I gonna interact with the speakers? Switching over to English. How am I gonna interact with everybody? The Hubble platform makes it possible for you not only to interact with our speakers and participants, but it also makes it possible to share your conference experience. So I'm going to go through the platform real quick to show you what you can expect once you log in into Hubble. And just to put it out there, we did send out the invite yesterday for with your credentials to log into the platform. If you did not receive the invite, please check your spam because that's where it's most likely hiding. Once you've logged into Hubble, this is what you'll see. You'll get to see our wonderful banner over here with all of our awesome sponsors who made the social media conference possible this year. And then my favorite part of Hubble, Gail, my favoriete gedeelte van Hubble, is the event feed. Because the event feed is where you get to share your conference experience. It's where you get to share how excited you are about a session, how what you learned during the session, or some experience that you had prior to the session that you need some advice on. It's basically where everybody comes together and they communicate, they bond, they share experiences. As you can see, the people are already commenting in the event feed. Regina Schroeder says, I am here. Hello, everyone. Let's do this. Hashtag creative, hashtag innovative. So you see dat de mensen helemaal ready en enthousiast zijn voor de conference. En we hebben vorig jaar ook gemerkt
dat men heel erg veel gebruik maakte van de event feed. Het is waar men naartoe ging om hun enthousiasme te delen over sessies die nog plaats moesten vinden. Maar verder was het ook de plaats om met anderen verder te communiceren. Dan hebben we een andere tab met de attendees. Dat is dus waar je kan zien wie allemaal gaat deelnemen aan de conferentie. Niet ieder heeft hun account al ingericht, maar zoals je hier kan zien, je hebt de mogelijkheid om een foto van jezelf te plaatsen. Je kan aangeven waar je werkzaam bent, waarin je in geïnteresseerd bent. Gail, ga ik even naar jou zoeken. Even kijken waar ik dat kan doen. Gail. Kan je ook naar mensen zoeken als je bijvoorbeeld als je weet dat iemand de conference gaat bijwonen, kan je dan zoeken op naam. Ja, dus je hebt wel een search button hier. Dus ik ga even snel zoeken naar Gail. Gail Ineffable. That must be you. There I am. Gail, je hebt nog je foto gezet. I do. Ja, raar. Ik heb wel een foto. But I will check. Dat is even checken hierna. Als ik nog een foto heb, ga ik hem zeker plaatsen zo meteen. Oké, is goed, want je moet je profiel mijn bio invullen en mijn interesse. Zodat mensen mij dan ook zodat ze ook weten. Hey, I am Gail Ineffable. Let's catch up at the social media conference. Cheers. Zo denken dat Ineffable your last name is. Dus misschien dat ook even checken. Yes, but fun part about Hubble is you can just click on someone's profile and let's say I want to chat with Gail, then I just click on the chat button and I can send Gail a message. I'm going to send Gail a message real quick. Hi, Gail. Where's your profile photo? Now you're just... profile photo so many, I promise you that. So you can chat with the people that you'd like to get to know. Maar je kan ook een meeting inplannen. Stel dat ik een sessie van Jill heb gevolgd en ik zou graag een meeting met haar willen hebben tijdens de conference. Dan ga ik gewoon op de profiel, ik klik op meet en dan krijg ik de mogelijkheid om aan te geven welke dag ik wil meeten. Dat wil zeggen dinsdag. En ik zou graag om, laat me zeggen, let me see, 10 uur een meeting willen hebben met Jill. Dan zou ik hier dan moeten schrijven: Hey Jill, ik vond je sessie heel interessant. Ik zou graag even met je willen zitten om een en ander te bespreken. Can we have a short meeting? En dan klik ik send. En dan krijgt Jill dan een invite voor een meeting met mij. Dus zo zie je dan dat je wel de mogelijkheid hebt om te interacten met participanten zoals sprekers. Je kan meetings met ze inplannen, je kan met ze chatten. Dus je hebt wel de mogelijkheid om gewoon te connecten met je participanten. En als je klikt op agenda, dan krijg je natuurlijk het programma te zien. Het programma is al volledig ingericht. Wanneer je dus morgen de eerste sessie gaat volgen, klik je dan gewoon op join session en dan krijg je de sessie te zien. Onderaan heb je dan meteen de sponsoren, de verschillende sponsoren die de social media conference hebben mogelijk gemaakt. Hier aan de linkerkant is er een indeling van dag 1, dag 2, dag 3. Dus mocht het zijn dat je meteen wil piepen wat je kan verwachten op woensdag 27, dan klik je gewoon daarop. En dan krijg je meteen te zien welke sessies je allemaal kunt volgen. Stel dat je helemaal druk bent en je wilt een bepaalde sessie niet missen, dan klik je gewoon hier rechtsonder, add to my schedule, en dan kan je een sessie toevoegen aan je calendar, just to make sure that you get a reminder when that session is about to take place. Als ik me niet vergis, is er ook een optie om het toe te voegen in je kalender. Ja, dat is dus hieronder. Het is hieronder, hier. Een little calendar icon. Yes. Oké. Wat is nog interessant? Ik ga nog 2 dingen wijzen, Gil, voordat we dit gedeelte afsluiten. De exhibitors. Al onze sponsoren hebben een boot. Vooral de hoofdsponsoren die hebben iets grotere boot. Wanneer je klikt op de boot van de sponsoren, krijg je meteen de mogelijkheid om te zien wat de verschillende producten en diensten zijn die ze te bieden hebben. Bij DataSure zie je dus wat voor type producten en diensten je terecht kan zijn. Verder heb je meteen de contactgegevens van DataSure. Dus als je vragen hebt
zou je naar dit nummer kunnen bellen of een e-mail kunnen sturen. Maar wat het nog leuker maakt, Gail, is dat je in Hubelo bootmembers hebt. Dus net zoals je bij een fysieke conference bootmembers zou hebben aan wie je vragen zou kunnen stellen. Dus zo hebben we in Hubelo ook bootmembers. Dus stel dat ik een vraag heb over virtual machines, dan kan ik klikken op een van de bootmembers van deze sponsoren. Laten we even gaan naar Gabrielle. Dan klik ik op chat en dan krijg ik de mogelijkheid om meteen een vraag te stellen aan Gabrielle over een van de producten of diensten van Datasuur. So the options are almost limitless. Iets dat jullie morgen zeker moeten checken zijn de contests. Want natuurlijk krijg je de mogelijkheid om verschillende leuke prijzen te winnen. From wireless earbuds to branded chairs. Er is gewoon heel veel die je kan winnen. Dus je moet zeker onder de tab contest gaan. En dan gaan checken wat voor leuke games je kan doen om aan leuke prijzen te komen. Is er nog een bepaald gedeelte dat je zo wil dat ik zou moeten highlighten, Gail? Ik denk wel dat ik de belangrijkste dingen heb gecoverd. No, I think you've covered it all. Ik denk wel bij de boots kan je ook zien wat je hebt het al gezegd, Ruud, wat ze allemaal te bieden hebben, maar je kan dan ook klikken op hun video's voor als je misschien als niemand reageert, dan kan je ook gewoon een video bekijken om te kijken wat ze allemaal doen, een korte uitleg erover, over hun service. En ja, dat was het. En als je gewoon weer meer informatie, sommige booths hebben, als ik me vergis, hebben ze een brochure in hun booth, die kan je downloaden om erachter te komen wat die service inhoudt, mocht je interesse hebben. Ja, nee, dat klopt helemaal. Dan ga ik stoppen met sharen, Gail. Even kijken. Over enkele uren is het officieel 25 oktober. En is het tijd voor de Social Media Conference Suriname. We zijn aan het einde gekomen van deze aflevering. Nogmaals, als je nog niet je ticket hebt gekocht voor de conference en je denkt, ik laat mijn last minute toch nog eentje snel halen. Er zijn nog tickets beschikbaar en we hebben met de couponcode LIVE15 heb je de mogelijkheid, of ga je dan 15% korting krijg je op je ticket. Gebruik dus de code LIVE15 als je vanavond alsnog een ticket zou willen aanschaffen. En dan krijg je 15% korting. Dan hebben we het gehad voor deze aflevering, Gail. Ik weet niet als je nog iets te zeggen hebt aan de kijkers voordat we afsluiten. Come and join the conference. Het is mijn derde conference. De eerste twee heb ik die als participant bijgewoond. En het is de eerste waar ik als deel van de organisatie ben. Dus ik mag het van beide kanten bekijken. I am impressed bij de eerste, tweede en nog steeds. Ik ben super proud of my team, wat we allemaal hebben kunnen doen. Ook met de interns die dit jaar bij ons stage hebben gelopen. En shout out to Ruud, though, for being our conference director, our awesome conference director, for doing such a good job. Awesome. Thank you, Gail. Thank you, Gail. You don't make me shy over here. Nee, maar ik kan niet alle credit voor mezelf nemen, Gail, because that would be unfair. Ik zie gewoon hoe hard iedereen aan het werken is to make this conference happen. So forget the shout out to it. Shout out to the Ineffable team for all the hard work that you guys are putting in to make this conference happen. We kijken er naar uit om jullie morgen digitally, virtually te zien. Let's make a great conference of it. And thank you for watching. Hope you have a great night and see you tomorrow. See you tomorrow. We sluiten af met een shout-out to our sponsors. Zonder hun konden we dit niet voor jullie doen. Geen conferentie.